Het is alles nu te joen raak op het Wortrokterrein. De man van Stravelte bakken daar haar een woord pieken om het beruchte zwarte god zo lang mogelijk uit te stellen. Net zo volle mensen weten van dit geheime gear komen en dat wilde hier graag zo houden. Maar met de man Ja, niet er weten. zijn al 3 man die staan. Juist hoor, dat je ging het naast eten wat dan. Dat is zo. Ja, die denken Ja. dat wij spelen gewonnen. Toch? Ja. Ontkenningsfase. Maar de optredens hebben tieren succesvol geweest. Hebben we net zin om van het simmer weer zijn wat mee te doen. Ja. Zin. Nou ja, de stekker eruit. Een man en buiten wordt. Woordpikken die vertelt in de waarheid. Ja. Toch? Nou, Nou, misschien het Paul wel, misschien. De Paul karaoke. ja, weg spelen. Nee, ja. Tuurlijk, wie hartstikke leuk. Maar, Oh ja? Ik proef een twieveling in die stem. ja? Ja. Klopt dat? Ze Nee. praten er altijd. Dat is mijn klank. Maar nee, dat is, de afspraak is dit wiert en dit wiert. Ja. Geen vervolg. Ja, wissel. Maar dan vertellen we die net. Dan komen we dan mee, zover is. Ja. Alsjeblieft, jong. Ja, dankjewel. Natuurlijk wol spietig dat de een wol terug wol en de oor net. De mem van Doutsen is een hit en wij van Clipkart verwachten je nou meer van zelfs. En trouwens, de kast dat ben ik wat man en die ben ik weer gewoon begonnen. Wie beziek je de oren vanzelf? Ze spullen vanzelf. Kan maar smeken, stonken.